Hallo Natalie van Pen Travel. Ik heb nog net aan jou gedink. Ik wil maar net geconfirm het of ons pakket aan Philippines bevestig is. Ik kan niet wachten voor die international trip nie. Nee, ik besluit nog op business class of economy. Ja, ons besluit ons wil gaan met business class. En dan wil ons in een B&B of 5-star, niet 5-star hotel. 5-star. En voor activities en ik besluit ons wil miskien skydiving en airballoon, airballoon, trapie. En dan wil ik ook my separate credit card moet so uitgesort wees en wil die credit met R80,000 sodat ek nie nog strang was as daar kom die goed moet so alles hier uitgesort word. Ja, en definitely jy kan 'n Lamborghini vir ons organise in Philippines. Nou, ons moet nog groter ry met 'n oomde buddy. Die opa nou nog jare my man. Ja, so ek gaan nou, is fyn, ek gaan my card details met jou bevestig, nee? Ons gaan dit nou, ek kan dis maar alles uitsorteer. 4119 7925 8397 43915. Hier kom ek. Ek sal my Ja. Sou vir my klere toe kom, ek sal my eie klere. Lees dit T. Williams. Ja. Ja, dit T. Williams. Cancel everything. Dat is my kar geworden, die kar is my kar. Nee, cancel. Dit is afgegaan. Nee, hy sê nie cancel nie. Hy Ja, sê- cancel. Dat gaat mij, dat is mijn, dat gaat niet, ja, dat gaat niet cancel. Nee, dat is, nee, dat gaat aan me, ja, dit met, ja, dat gaat in de minus, dat is genoeg, ja, altijd. Ik kan cancel, ik kan niet als maar cancel. Hoe dan nou? Ik ga nog op mijn Ja, plan. nee, dat is cancel. Moet ik kan mijn plannen zijn, moet ik maar niet, ik kan toen niet. Ik kan het niet voor niet. Maar ze willen het op mijn geld doen. Zij kan het gewoon, ik kan niet.